Op wijkersleiding van Van Duiven. Brokamp op links gaat Muren. Uitstekende paas als Muren die kan bereiken tenminste. Ja, Muren voorzet. Kopbal! En het doelpunt! En het doelpunt van Johnny Rep. Brokamp. Brokamp kan de diep langs Spieraar. En dit is Bronckers. Dit is Paul Lambert. En weer Bronckers. Polko. Polko los van Dus Baba. Voorzet Polko. Johnny Rep. Notten op links. Moet Rep nu die bal spelen? Doet hij ook. René Notten. Die heeft hem aan de bal. Zet hem goed voor. Steunenberg aarzelt. Kans. Goal. Natuurlijk. Fout van Steunenberg. Jan Mulder die bal dan weer voor de goal zette. En daar was Brokamp. Die kon heel eenvoudig scoren. En die brengt de stand in de 21ste minuut hier in Almelo. Op 2-1 in het voordeel van Amsterdammers. Bronckers. Mulderij. Van Duiven. Nu is het oppassen gereden als ze niet buiten spel te gaan staan. Dat staan ze op dit moment nog niet. Polko en Hulshof. Polko voorlopig balbezit voor Heracles. Paul Amlech schot. De paal. Kans van de boer. Lalopoua scoort. En nu gaat het allemaal in de herhaling zien, dames en heren. Het was Paul Amlech die een ver schot losliet. De bal kwam tegen de paal. Stuy greep niet goed in. En Lalopoua die brengt de stand op 2-2. Jongen, wat een 41 scoreverloop hier in Almelo. Blankenburg, slechte paas Blankenburg onderschept Lalopoua. Mogelijkheden wellicht. Voor deze man dan Westroff als hij koel is, gaat hij scoren. En hij scoort! En hij brengt de stand op 3-2! In de derde verlenging. In de tweede verlenging brengt Westroff hier de stand op 3-2. Voor Heracles. En dat is dan wel het wonder hier uit Almelo. Dat Ajax in de tweede verlenging dan achterkomt. Uitstekend Steunenberg, attent werk. En dan springt nu wel Lalopoua en Van Zanten. Polko is voor alle zekerheid toch nog even meegegaan. Loopt in het centrum, krijgt misschien die bal dan nog. Ja, goal! Ik zei u al, Hans Polko ging voor alle zekerheid nog maar mee. De voorzet van Lalopoua was op maat. En Hans Polko die bezegelt het bekerlot van Ajax. En die brengt de stand op 4-2 voor Heracles. Het is gebeurd hier. Ajax is verslagen, dat mogen we stellen.